Meneer de voorzitter, leden van de rechtbank. Ik sta hier vanwege mijn woorden. Ik sta hier omdat ik sprak. Ik sprak, ik spreek en ik zal blijven spreken. Velen hebben gezien en hebben gezwegen. Maar niet Pim Fortuyn, niet Theo van Gogh en niet ik. Ik moet spreken. Want Nederland wordt bedreigd door de islam. En de islam is, zoals ik al vele malen heb beargumenteerd, vooral een ideologie. Een ideologie van haat, van vernietiging en van verovering. De islam, is mijn stellige overtuiging, bedreigt de westerse normen en waarden, de vrijheid van meningsuiting, de gelijkheid van mannen en vrouwen, van hetero's en homo's, van gelovigen en van ongelovigen. En over de hele wereld zien we hoe vrijheid op de vlucht is voor de islam. Dag na dag zien we onze vrijheid verminderen. En de islam staat dan ook haaks op vrijheid. Gerenommeerde islamkenners over de hele wereld zijn dat met mij eens. Mijn getuigendeskundigen onderschrijven mijn zienswijze. En er zijn nog veel meer islamdeskundigen die ik van uw rechtbank niet mocht oproepen. Zij onderschrijven alle mijn zienswijze, mijn uitlatingen. Zij tonen aan dat ik de waarheid spreek. En die waarheid, die staat vandaag terecht. Wij moeten leven in de waarheid. Zo zeiden de dissidenten ten tijde van het communisme. Omdat de waarheid ons vrijmaakt. Waarheid en vrijheid zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. We moeten de waarheid spreken, omdat we anders onze vrijheid verliezen. Daarom sprak ik, spreek ik en zal ik blijven spreken. De uitspraken die mij ten laste zijn gelegd, deed ik als politicus in het kader van het publieke maatschappelijke debat. Mijn uitspraken waren niet gericht tegen personen, maar tegen de islam en het proces van islamisering. Het Openbaar Ministerie komt dan ook tot de conclusie dat ik op alle punten zou moeten worden vrijgesproken. Meneer de voorzitter, leden van de rechtbank. Ik wandel in een lange traditie die ik wil eren. Ik plaats mijn leven in de waagschaal voor de verdediging van de vrijheid van Nederland. En van al onze verworvenheden is de vrijheid het meest dierbaar, maar ook het meest kwetsbaar. Het is waar zoveel hun leven voor hebben gegeven. En de recente meidagen hebben ons daar nog een keer op gewezen. Maar die strijd voor vrijheid is eigenlijk veel ouder. Elke dag voeren de beveiligde wagens mij langs het standbeeld van Johan de Witt aan de Haagse Hofvijver. En de Witt schreef het manifest van de ware vrijheid. En hij betaalde voor die vrijheid met zijn leven. Elke dag betreed ik mijn werkplek op het Binnenhof, waar Johan van Oldenbarnevelt naar een politiek proces werd onthoofd. Leunend op zijn stok sprak de oude Oldenbarnevelt zijn laatste woorden tot zijn volk. Hij zei: ik heb eerlijk en vroom gehandeld als een goed patriot. En die woorden maak ik graag tot de mijne. Ik wil het vertrouwen van al die kiezers, al die 1,5 miljoen kiezers van mij en van mijn partij, niet beschamen. Ik wil mijn land niet verraden. Ik wil naar het voorbeeld van die raadspensionarissen Johan van Oldenbarnevelt en Johan de Witt een politicus zijn die de waarheid dient en die daarmee de vrijheid van de Nederlandse provinciën en van de Nederlanders beschermt. Ik wil eerlijk zijn.
Ik wil eerlijk handelen en daarom wil ik mijn vaderland beschermen tegen de islam. Zwijgen is verraad. Daarom sprak ik, spreek ik en zal ik blijven spreken. Vrijheid en waarheid. Ik betaal er elke dag de prijs voor. Dag en nacht moet ik beschermd worden tegen mensen die mij willen doden. Ik klaag daar niet over. Het is mijn eigen beslissing om te spreken. Maar niet degene die mij en andere critici van de islam bedreigen, staan hier vandaag terecht. Ik sta hier terecht. En daar klaag ik wel over. Dit proces zie ik als een politiek proces. Nooit zullen de normen en waarden van bijvoorbeeld D66 of NRC Handelsblad in dit land voor de rechter staan. Een klagende partij maakte duidelijk dat de bedoelingen ook politiek zijn. Zelfs bepaalde Kamervragen die ik heb gesteld en de samenwerking met de SGP werden mij voor de voeten geworpen en eigenlijk ten laste gelegd door meneer Rabba van GroenLinks. En de linkse, meneer de voorzitter, leden van de rechtbank, verschalken zich graag achter de scheiding der machten. De strijd die men politiek niet kan winnen, omdat het Nederlandse volk een sinistere agenda doorheeft, probeert men nu via de rechter te beslechten. En wat ook uw uitspraak mogen zijn, dat is de bittere conclusie van dit politieke proces. En dit proces is ook een surrealistisch proces. Ik word vergeleken met de Hutu-moordenaars in Rwanda. Ik word vergeleken met Mladic. Zojuist nog is aan mijn geestelijke gesteldheid getwijfeld. Ik ben hier in deze zaal door iemand een nieuwe Hitler genoemd. En ik ben benieuwd of de mensen die dat zeggen ook een dagvaarding zullen ontvangen. En zo niet, of het Hof dan ook een vervolgingsopdracht zal uitvaardigen. Waarschijnlijk niet. En eerlijk gezegd is dat maar goed ook. Want de vrijheid van meningsuiting geldt ook voor mijn tegenstanders. Mijn recht op een eerlijk proces is ook met voeten getreden. De vervolgingsopdracht van het Amsterdamse gerechtshof was geen beschikking, maar materieel een veroordelend vonnis van rechters die mij veroordeelden nog voordat dit inhoudelijke proces begonnen was. En bij u, meneer de voorzitter, leden van de rechtbank, bij u ligt nu de beslissing of vrijheid nog een thuis heeft in Nederland. Frans Kafka zei ooit: men ziet de zon langzaam ondergaan en toch schrikt men wanneer het plots donker is. Meneer de voorzitter, leden van de rechtbank, laat het licht niet uitgaan in Nederland. Spreek mij vrij. Maak een einde aan deze Kafkaeske situatie. Spreek mij vrij. Politieke vrijheid vereist nu eenmaal dat burgers en de door hen gekozen politieke vertegenwoordigers in de samenleving heersende meningen mogen verkondigen. Spreek mij vrij, want als ik veroordeeld word, veroordeelt u de vrijheid van meningsuiting van miljoenen Nederlanders. Spreek mij vrij. Ik zet niet aan tot haat. Ik zet niet aan tot discriminatie. Maar ik verdedig de eigenheid, de identiteit, de cultuur, ja, de vrijheid van Nederland. Dat is de waarheid. Daarom sta ik hier. Daarom spreek ik. En daarom zeg ik u, zoals Luther voor de Rijksdag in Worms: hier sta ik kan niet anders. Daarom sprak ik, daarom spreek ik en daarom zal ik blijven spreken. Meneer de voorzitter, leden van de rechtbank, ik sta hier weliswaar alleen, maar mijn stem is de stem van velen. Dit proces gaat eigenlijk niet alleen over mij. Dit gaat over iets veel groters. Dit gaat over de vrijheid van meningsuiting die de levensbron is van onze westerse beschaving. En ik vraag u,
laat die bron niet opdrogen om het een totalitaire ideologie naar de zin te maken. De vrijheid, zo zei de Amerikaanse president Dwight Eisenhower, leeft in het hart, de daden, de geest van de mens en moet elke dag opnieuw worden verdiend en vernieuwd. Zo niet, zal ze verwelken en sterven zoals een bloem die wordt afgesneden van zijn levensgevende wortels. Op u, meneer de voorzitter, op u, leden van de rechtbank, rust een grote verantwoordelijkheid. Snijd de vrijheid in Nederland niet af van zijn wortels. De vrijheid van meningsuiting. Spreek mij vrij en kies voor vrijheid. Hoe dan ook, ik sprak, ik spreek en ik kan niet anders, ik moet blijven spreken. Dank u wel.